Het college van de Frieske Marden had definitief kiezen voor een asielziekerscentrum onder Wiekelerdiek in Balk, maar rond voor 400 asielziekers. Er is praten met het dorp, er is een petitie met 640 handtekens in deze locatie en het aantal inleveren, maar dat had niet verhoren. De gemeente had wel begrip voor het verzet. En we snappen wel goed. In de rampvoorwaarden en in de vormjouwing denken dat we dat voor een heel groot pad in te komen kunnen. Wat de petitie vroeg om het aantal te verlegen, dat is net het uitgangspunt. Dat is net de afspraken die wij met COA maken gaan. Dus dat zit vast. Dat is echt van begin af aan duidelijk best en duidelijk zijn. De Balksters broeken dus criteria als de gemeente om de geschiktheid van de nieuwe AZC-locatie in het licht te houden. Zij hebben een oorplak op het eer, verder van het dorp af en binnen teleursteld. Dat vinden wij net mooi. Nee, wij hebben ook graag wel dat het helpen hier. En dat naar de houding hier. Wij vinden dat het dicht bij de boerderij komt, volle mensen op één plek. Zus Imi is er net gereest op dat mensen zo dicht bij de plaats geen problemen jouwt. We hebben dus ook vragen bij de gemeente, want de gemeente zei die twee bedrijven, asielzoekerscentrum en de boerderij, dat kan heel goed naast elkaar. Maar dat wij de gemeente vragen van, waar is een vergelijkbare situatie, zodat wij met die bewoners in gesprek kunnen. Want het kan best wezen dat wij dingen door de kop joggen, hè? Maar wij krijgen geen adressen net. Dat het zo naast, zo dicht op elkaar zit, want ze binnen er dus net. Dat het noodreeg wordt de plan te keren is wel duidelijk. Het zal heel moeilijk worden. De asielzoekers net keren, die moeten we helpen. Daar gaan we voor. Maar op een goede locatie die voor beide partijen aanvaardbaar is.